Ja? Kees. Goed zo. Nou. Dat dan. Ja, dat is om af te zwemmen, hè? Maar hier niet aankomen. Hè? Nee. Maar gewoon zo laten. Hallo, teken. Ja, nee, alles gaat nu met de gitaar spinnen. Mama omdraai. Ja, maar dan kan mama jou niet meer filmen. Daar dan even het scherm. Wat mooi, hè? Nou. Mooie gitaar. Ga nog eens spelen, Aard, met de gitaar. Ja. Doe maar. Tinke, tinke, tinke. Kun jij Twinkle Twinkle Little Star spelen voor mij? Twinkel. Dat dan. Dat erin. Ja. Niet zien. Tekens niet zien. Zit niks in? Zit leeg, ja. Tekens. Ja, leeg, hè? Zit niks in. Oh ja. Leuk. Nou. Wel op. Ja. Oké. Nou.